iedereen hartelijk welkom bij mij aan boord. Op de pakjesboot 12. Plakband. Keurig, keurig. Mooi dik. Goed roer, hè? Ja. Wij komen altijd bij mensen thuis. En wij vonden het juist eens een keer een leuk idee om de mensen eens een keer naar ons toe te halen. Dan kunnen ze ook eens zien hoe wij hier werken. Ja. Oh, geef je maar. Je moet ook alles inpakken. Ja, veel hè? Maar dan Oh, sorry. Oh, Ik ben nog nooit op deze pakjes boot geweest. En dat voelt dan een beetje spannend. Ja, want als je hier nou nog al heel lang op hebt gestaan, dan is het net meer spannend. Doei. Ja. een stuk van de puzzel.